jouw kleur weet te geven. Yes! Al raak je het kwijt. Kwijt! Kwijt! Doe eens ah! Kut. Bij iedereen ging het kut. Dus dat maakt het ook eigenlijk uit. Als we dit samen gaan doen, dan heb ik een soort commitment nodig. Namelijk eentje naar jezelf, eentje naar mij en eentje naar elkaar. Als je zoiets wilt proberen, dan moet je er echt allemaal positief in staan. En als je die afspraak niet met elkaar maakt, dan gaat het per definitie mis. Zijn jullie daar toe bereid? Ja. Ja? Ja? Drie keer ja? Ja. Jullie ja. Allemaal? Ja, ja, ja. Oké. Okay. Iedereen lijkt ja te zeggen, maar Marvin heeft zich stilgehouden. Ja, je gaat toch ergens over je comfortzone heen. En het komt ook op tv en dat maakt het wel lastig voor mij om dat te doen. Ik heb dit liedje geschreven met Diggy Dex. Kennen jullie die? Ja, zeker. Een aantal van jullie wel. Als ik je laat gaan, laat jij me dan weten hoe jij de wereld jouw kleur weet te geven. Al raak je het kwijt, je hebt al bewezen dat jij haar verbetert door jezelf te zijn. Het liedje vind ik op zich wel leuk, maar ik had toch liever dat Diggy Dex voor de klas stond. Wie denkt dat hij deze melodie al een beetje kent? Misschien een beetje. Ja? Zou jij het leuk vinden om met mij mee te zingen? Nou... Nee. Maar luister jongens, jullie schrikken daarvan. Maar luister, als ik aan hem vraag, hey, ja, doe okay, mee, gaan dan gaan doen. Jullie niet lachen van... Heel dapper dat hij gewoon als eerste jongen meeging. Ik help je, ik ga mee. Wie ik ga met je mee. Ga jij mee? Bro. Tof. Ik ga ook. Jij gaat ook mee? Ik probeer het. Als ik je laat gaan, laat jij me dan weten. Ik heb eigenlijk al meteen vanaf het begin gezegd dat ik gewoon aan alles meedoe, al is het zingen. En niet iedereen kan zeggen dat ze met Treintje samen hebben gezongen, dus dat kan ik wel. En jij wilt liefde met de wereld te delen. Jawel, die is hartstikke vrolijk natuurlijk. Die worstelt tegen zichzelf, hè? Om toe te staan. Ik denk dat ik vorige week niet zou meezingen, nee. Ik denk, laat me even mijn goede wil zien. Sorry, maar ik heb echt veel... Maar je hebt net ja gezegd. Nee, ik heb geen ja gezegd. Jij wilt het echt niet doen? Nee, echt niet. Ik kan dit echt niet. Ik wil niet alleen maar dingen doen die ik ook kan. Alleen zingen, dat was wel echt een no-go voor mij, zeg maar. We laten jou gewoon even met rust. Maar beloof me, als je denkt, goh, ik vind het toch wel leuk, dat je me belooft alsnog over die drempel heen stapt. Ik keek naar Marvin en ik zag zijn gevecht met zichzelf. Dat hij wel wil, maar niet durfde. Hij twijfelt een beetje. Hij probeert eigenlijk nog steun te krijgen bij El Giro. Hij is helemaal in gevecht. De hele les. En de uitdaging wordt nog groter, want Treintje houdt het niet bij gezamenlijk zingen. Oms de beurt gaan jullie een stukje solo. En het is alleen maar positief, hè? Dus niet elkaar gaan aankijken van... Nee, positief. Even al mijn ogen dicht. Nee, je had hem al. Kijk, dit gaat niet over zingen. Dit gaat over dat het gewoon eng is dat je dit nu moet doen. Dus geef haar support, oké? Okay? Yes! Ik vond het wel fucking spannend. Ik had echt knikkende knieën toen ik op een gegeven moment daar stond. Maar ja, ik vond het wel leuk. Als ik je laat gaan, laat jij me dan weten hoe jij de wereld jouw kleur weet te geven. Al raak je het kwijt. Je hebt al bewezen dat jij haar verbetert door jezelf te zijn. Oh. Yes, goed man. Yes! Jij deed het supergoed. Als je als eerste moet in zo'n groep zingen, terwijl je eigenlijk geen zanger bent, dan doe je meer dan alleen voor jezelf iets, dan doe je dat voor iedereen. En dan een beetje je schouders los. Kijk de wereld in. Het is leuk, we hebben het hier gezellig. Lekker. Yes. Als ik je laat gaan, laat jij me dan weten. Ja, baby. Hoe jij de wereld jouw kleur weet te geven. Yes. Al raak je het kwijt. Kwijt. Doe eens kwijt. Kut. Bij iedereen ging het kut. Dus dat maakt het ook eigenlijk uit. Als ik je laat gaan. Ik durf het eigenlijk niet, man.
je mij beter. Ik heb allemaal ballen bij elkaar gehaald. En jij leert jouw liefde met de wereld te delen. Al ben je soms bang, jij hebt al bewezen dat jij alles aan kan door jezelf te zijn. Yeah! Goed gedaan! Volgens mij klinkt het echt gewoon kut. Je vond het zelf kut klinken, maar hoe vond je het om het te doen daar voor iedereen? Als je op een gegeven moment gewoon de eerste zin hebt gehad, dan gaat het gewoon vanzelf. Ze deed het en wat ik ook leuk vond aan haar om te zien, dat zij wel heel veel respect had voor de anderen die aan de beurt waren. Ik zit even te kijken. Jij mag Nee, ik vind het niet zo prettig. Ook voor de klas en zo. Kom maar. Nee. Ik help je er doorheen. Kom op. Ik ga nog niet zeggen ik heb het ook gedaan. Wat vind je van Elchra? Ja, hij is bezig met dat. Maar het is gewoon jammer. Maar het is ook mijn vader. Ja, maar je droomt er niet op je gedachten. Het is toch jammer als jij dat niet... Ik denk dat de opdracht wel gewoon in de lessen het moeilijkst was. Want dan heb ik ook meer het gevoel dat ik ze moet helpen. Maar ja, dat was juist mijn opdracht van de dag. Niemand helpen, niemand aanmoedigen. Toen we samen hier net aan begonnen, hadden we wel tegen elkaar gezegd... op drie vlakken, ja, naar jezelf, naar mij en naar de groep. Is het toch jammer als jij dat nu... Ja, sorry. Nee, maar je beïnvloedt de groep niet positief. Ja, sorry. Ik vond het ook kut, maar ik heb het wel gedaan. Nou, ik ga het gewoon niet doen. Hè? Nee. Treintje pusht niet door, maar gaat door naar de volgende. Sam is ook heel zenuwachtig. Ze zei op dag 1 van Dream School nog dat ze twee dingen nooit zou doen. Zingen en dansen. Maar ze neemt nu toch de stap om te zingen. Zullen we? Ja. Ja. Als ik je laat gaan, beetje bij beetje. Yeah. En jij leert jouw liefde met de wereld te delen. Al ben je soms bang, yes! Je hebt al bewezen dat jij alles aan kan door jezelf te zijn. Yes! Ja, ik word er heel blij van. Als Sam die stem vooruit duwt in plaats van hier dat smoesen en dat... denk ik, wauw, wie is dat? Wie staat daar? Ze gaat aan. Vertel even hoe je het zelf vond. Ja, wel eng, maar op zich als je hier staat valt mee. En had jij nou gedacht dat je dit kon? Nee. Want je zingt gewoon goed. Dus je ziet gewoon dat dat haar heel veel deed. Van wow, ik ben er gewoon. I'm here en ik laat van me horen. En precies die ervaring gunt Treintje, Cheyenne en Marvin ook. Dus als de les is afgelopen, zoekt ze die twee één voor één op om toch nog een poging te wagen. Wil jij nog even met mij mee? Ja hoor. Kom lieverd. Ik zie jullie snel, hè? Ja hoor, heb me maar. Weet je wat, als ik heel zenuwachtig ben, zoals van die groep, ik kom niet meer op woorden. Dat geeft niet. Want kijk, weet je, het is ook soms proberen, hè? Alles is winst. Ik geloof in jou. Als ik je laat gaan, laat jij me dan weten. There you go. Hoe jij de wereld jouw kleur weet te geven. Al raak je het kwijt. Harder. Eén op één met haar vond ik het gewoon een stuk makkelijker dan voor de hele groep te doen. Als ik je laat gaan, come on girl, laat jij me dan weten. Ik ben zeker blij dat ik het uiteindelijk wel heb gedaan. Dus ik was ook echt wel blij dat zij mij apart heeft geholpen. Ja! Het zegt dat ze echt wel docenten DNA heeft. Niet de boel laten exploderen in de les. Hè, door per se te eisen van Marvin of van Cheyenne. Het moet nu gebeuren. Ze blijft uit een soort power struggle met ze. En daarna trekt ze één voor één terug. Kerst is toch aan het zingen. Dat is wel sterk. Wat staat je dan tegen? Faalangst. Ja? Ja. Dus het is Want gewoon... ik vind zingen wel echt leuk. Ja? Alleen, ik durf het niet voor... Voor de groep. Ja. Het ontroerde me heel erg dat hij toch zich aan mij toevertrouwd heeft. En dat hij vooral het zichzelf gunde. Als ik je laat gaan. Ja! Beetje bij beetje. En jij leert jouw liefde met de wereld te delen. Al ben je soms bang. Wauw. Toen had ik echt trillende handen daarvan. Omdat ik echt heel zenuwachtig was om te zingen, zeg maar. Nog een keer. Als ik je laat gaan, yeah. Beetje bij beetje. En jij... Ik zag echt dat hij heel gelukkig werd. Hij was gewoon blij. Goed, man. Je flikt het gewoon. Binnen 10 minuten. Volgende keer wil ik wel meedoen. Ik ben heel blij dat je dat zegt.